Een hele goeie joen en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben joen in het pittoreske Ezonstad, een vakantiepark vlakbij het Lauwersmeer. Dus hoe zei ze dat ik je vakantie vier en hoewel dat ik wel heel verlierlijk is dat net zo. Want ik ben hier op visite bij jongeres Ines Timmer. Die had hier een vakantiewenning, want Ines Timmer wennet zijn in Duitsland. Als je dan denkt, Ines Timmer, waar is dat? Nou, 20 jaar wie dat een hele populaire Frieske jongeres. Ze ziet in de band Irot en zong ook met Frederike Kleefstra. Ze is uiteindelijk naar Duitsland verhuizen en werkt er al jaren als jongeres. Maar nu is ze waarom in Friesland en ik vreeg je haar dadelijk waarom. En we doen zelfs nog volle meer van de Jonne. Nou Femke, we kunnen de hele uitzending wel vullen met het levensverhaal van Ines Timmer, neffens mij. Nee, mij. Dus die repo hoe de band Stanton, die delete ik. En die repo van Noorderwien, van die dames, de groeten. De groeten. Nou, en die nieuwe clip van Johannes, die draai ik maar net deze week. Dat lijkt het me net een goed idee. Oh, ja. Nee, dat is een goed punt. We beginnen vanzelfs met de allereerste clip van Van Jonne. Ik wiel even bij de opnames ervan. En hier is het resultaat. Dit is Johannes Riepma, met Libben in de rock'n'roll. Ja, mijn Hannes. Ja, waar ben je? Ja, nou, ik sta hier ergens in de middel of weet ik volle wat. Oh, nou, best jong. Jo, kom erom. Hey. Ik zit intussen bij Ines Timmer op de bank in haar vakantiewenning in Ezonstad. Ja, Ines, ik denk dat het tijd wordt om even te praten over die carrière.
toch weer waarom naar Friesland, met een Fries programma. Ines is daar ook de naam van. Ja. Waarom? Ik hier er zin aan. En ja, het begon weer te kriebelen. En ik ben al 20 jaar, 20 jaar ben ik hier al bij. Friesen kennen daar misschien nog van Ierholt of van die gearworking met Friederike Kleestra. Waarom ben je ooit voortgegaan uit Friesland? Ik ben eigenlijk voortgegaan omdat ik die studie die in Hilversum, het Jazzconservatorium. Tijdens die studie heb ik een paar audities die van Joop van den Ende. En toen zit ik bij hem in de bak, in het archief. En toen had hij mij gevraagd, of ja, niet persoonlijk, maar of ik auditie dwaan voor Cyrano de Bergerac. Het is de eerste eigen Nederlandse productie van Joop van den Ende. En doe had ik de muziek uit Elisabeth. En dat vond ik zo'n prachtige muziek, zo'n geweldige muziek. Dus heb ik auditie voor die en dat heb ik kregen. En dan heb ik 2,5 jaar in Wenen geweest. En toen ben ik eigenlijk heel lang in Duitsland heen bleven. En nu denk ik, het wordt nou tijd om weer naar Friesland te komen. Is er een soort verhoren, tegen die 20 jaar als het voortgaan best in de Friese muziek zien? Ja, ik denk het wel. Het is een ongelooflijke groei terugmaken. Er zijn zo'n soort goede dingen. En er is ook zo'n groot verskaten aan muziek en aan muzikale input. De best is wel degelijk van doel om weer voet onder groen te zetten in Friesland met die programma Ines. Wat voor programma moet dat worden? Dat wordt een programma met liederen van vroeger. Zoals ik al vertelde, van die vrouwsongs. En dingen uit een programma wat ik nou in Duitsland speel. Met 3 oren actrices, jongeressen. Dat heet Heist het Zeiten Wechseljaren. Dat is een programma uit de oorgang. Dan neem ik een paar liederen en een paar elementen neem ik daaruit. En het is deze jest. Bist dan daarna ook nog van doel om weer om te komen? Ja, deze eerst wordt eerst een soort een oorrin. En dan willen we eerst zien hoe het oorkomt en hoe het wij us, Peter van der Zwaag en ik de us erbij vielen. Dus ja, ik ben er weer. Neem mij. Nou, prachtig. Stanton is een nieuwe band die het al een soort spelen had in Friesland. De band die onder andere in het vakprogramma van Peter Pan Speedrock, Direct en Kane. En helle ook de finale van de Kleine Prijs van Friesland. Dadelijk zie je de band ook op, maar hier is eerst Mitchell.
En wilst Ines Timmer voor de laatste keer repeteert voor dat seizoen in het raadsel van de Wadden in Eastma zit, doeken weinig wat verder in de band Stanton. Want wat is dat nou eigenlijk voor band? Douwe Talma zocht het voor u uit. Ja. Op de dij van dit interview is de vrouw van de bassist uitrekenen en daarom kan hij er net bij wezen. Het zou dus kennen dat er wat komt tijdens deze opnames. En daarom hebben we even een extra camera in set. Mocht er wat actie wezen, dan houden we jou op een hichte. Stanton bestaat zo'n 2008 en is opzettend door Simon Schoon. Ik wil eigenlijk wel met mijn eigen muziek bezig, want daar ben ik van oudsher, zeg maar, ik ben er altijd mee bezig. Maar ik wil wel een band een beetje met een klassieke opstelling. Dus gewoon een zanger, een gitarist, bassist en drummer. En net 2 gitaristen of een keyboard of wat dan ik maar erbij. Ik ben eigenlijk wel een heel schot op zoek geweest naar de juiste mensen. Ik ben Jan Grauw, ik ben 41. Ik ben de zanger van Stanton. Ik kom uit Dokkum. Werkt dat wat? Dokkum en Ljouters bij elkaar niet in band? Ja, qua karakter is het allemaal prima. Het is meer de reistijd. Is wat, hun zitten allemaal aan de drank dan en ik aan de cola. Ik ben Jelmer Ouwelskamp. Ik kom uit Leeuwarden, oorspronkelijk uit Sneek. Ik woon nu al een hele tijd. En ik ben de drummer van Stanton. Ik heb in een coverband zitten, de Badgers, een allround top 40 band. En in een AC/DC coverband. Daarmee had ik een optreden en toen kwam ik Simon tegen en die vroeg of ik zanger worden bij zijn nieuw project. Ze hellen haar inspiratie bij verschillende bands uit de jaren 70 wij en ook terug films. De naam Bigelix komt van de filmheld Harry Dean Stanton, bekend van The Green Mile en Alien. Hij maakt ook nog muziek, hij zingt en hij speelt gitaar en harmonica. Hij heeft zijn eigen band. Ik denk intussen net meer, want hij is volgens mij iets van 93 of zo intussen. Maar nou dat. En dan komt erachter dat persoonlijk mijn favoriete film is The Good, The Bad and The Ugly. In die film gaat het om de schat die begraven is in het onbekende graf naast Arch Stanton. Nou, dat dacht ik, Stanton, moet zo wezen. Harry Dean is al wat meer een underground acteur, maar ja, die heeft wel in mijn ogen meer klasse dan een Schwarzenegger. De videoclip van ons nummer, van Mitchell, dat is ongeveer wel de strekking zulke soort muziek maken we het meest. Ik had me wel wat denken aan Black Sabbath en Deep Purple, maar zelfs wel een beetje een band als Free. Ja. Kun je er wat in vinden? Jawel, ja, dat jij wel vaak. En Led Zeppelin, jij werkt wel. Nou ja, vandaar dat wij wat 70's klinken. We nemen het zelf stoner light. Het is geen stoner, maar het is ook geen rock. Het is van alles wat. Dan komt er eigenlijk een cd van je horen. Ja, er komen 5 nummers op. 4 stevige en 1 iets rustiger. We hadden een stuk wat opgenomen en dan gaan ze luisteren van wat klinkt het beste. Wat past het beste bij ons als we live binnen. Hier, achter die mooie bioscoopstoel, daar hebben we de drums opgenomen. En bij Peter, die er nu niet is. Daar hebben we de gitaren en de zang en de bas opgenomen. Dus gewoon eigenlijk een huistuin, keuken, do-it-yourself. Heel knap van zelfs. Nee, opnemen is geen vak apart. Dat kun je zelf ook wel. De debuutplaat moet in april ongeveer uitkomen. En het plan is dan om er vol in te gaan. Ik ben, zoals het nu lijkt, best wel tevreden met het resultaat. Oh, dat is ze. Ja. Ja, ik weet niet. Ja. Wow. In de radiostudio van Noorderwien komen net alleen nog bands, maar ook muziek, theater zelfs skippen. Bigelix de Groeten. Dit binnen 3 vrouwen van om de 26 jaar heen, maar als 2 grote passies, muziek en theater. Kathleen speelden ze in Noorderwien een noemer uit haar vaststelling Tot de spijt ons dood.
gelukkig nooit alleen. Ga nooit alleen dineren. Maar stel, ik moet snel ergens heen, dan moet ik gaan acteren. We zijn een muziektheatergroep en we maken voorstellingen. En we zijn nu bezig met onze 3e voorstelling. Tot de scheid ons dood heet Mag die. je dat wel zeggen? Ja, dat mag je toch zeggen? Ja hoor. Nou, ik kom uit Friesland en we hebben ons kantoor in Groningen. Van onze vorige voorstelling Zijkwijven en Kakmadammen en die andere Goed uit mijn wereld hebben we cd'tjes. En, Er zijn nog een paar. Er zijn nog een paar, ja. inderdaad. Ja. En voor de volgende komt er ook weer een cd, maar dat is nog niet af. We zijn nog aan het schrijven en dus dat komt nog. Het gaat ook wel wat over het huwelijk, onze volgende voorstelling. Het thema is verbinden en mensen die scheiden heel makkelijk tegenwoordig. Dus de belofte tot de dood ons scheidt, daar hebben mensen eigenlijk een beetje scheid aan. En daar gaat de voorstelling ook wel wat over. Nou, we hopen weer met de nieuwe voorstelling op Oerol te staan, maar daar zijn we nog mee bezig. Dus dat zou wel weer heel leuk zijn, want vorig jaar hebben we daar ook gestaan. En verder in Drachten, op Simmerdijs hopen we ook weer te spelen. Net Op Peshawar. Bien. Wij hebben ons nieuwe project op voordekunst.nl staan. En daar kunnen mensen geld doneren als ze interesse hebben in onze voorstelling. En daarvoor krijgen mensen vaak wat terug, dus hoeveel je doneert. En daar hangt dan een leuk iets aan vast, zeg maar. Een cd'tje of een optreden. Of een lied op maat. Of komen koken. Ja, toch? Van alles. Ja, we kunnen, van alles. We hebben €785. Ja. En hoeveel maanden nog die? Tot 2000 gaan we. Reken maar even. Ik ben niet zo'n rekenwonder, maar hij staat er nog op tot april. Op voordekunst.nl en dan staat er zo'n Doneren. zoekdingetje en dan moet je de groeten invullen. En dan kan het niet missen. Nee. Wie ben ik alleen? Hokkerclip staat deze week op nummer 1. Dat is de vraag. En ik kan deze vraag deze week net beantwoorden. Maar Ines Stemmer kent het wel, want die weet de uitslag van de stemmerij van Aron Wieke. Nummer 3. Daily Bread, The Conflict. Nummer 2. Janice, Song for You. I'm singing this song for you. Alone in the field where a battle was lost. Nummer 1. Ja, dan kan er zelfs maar 1 op nummer 1 staan. En dat is Ines. RBXBA 058 Freestyle. Best heavy en jouw meid vindt mij sexy. Jullie niggas zijn niet ready sinds die fucking 0.1. Oké, dit is RBXBA en als je wil neem ik je mee. Niet naar Rome of Parijs, maar B en Rootboy zijn wc. Bad host in mijn team. Ik flex, ik scheme. Martin Luther a dream. Mijn gedrag supreme. Ik heb money aan mijn hoofd. Mijn ballen in een hoop. Een ho aan mijn ballen, maar please houd het aan de loop. Ik ben de shit, jij rechtstreeks uit de asshole. En wat ik smoke dat is assie. Rechtstreeks uit Marokko. Nigga, word around my town. Rolex gaat dommer dan een dombo. Bitch, ik ben slim, maar doe dom. Jullie doen slim, maar zijn dom. Bitches willen me snoepen, mensen noemen me Rolo. Dus ze shaken hun ass, op en neer net een yo-yo. Groepies showen hun titties, man, zomaar op de foto. Of wacht, ben ik nou de groepie? Wat kriegt die hele groep solo? Wat wil je hebben dan? Je kan het zo krijgen. Een koppen sneller, jou. Ik noem het hoofd krijgen. Voer de tempo op, dit is geen singalong. Ik blaas je hele vissa op wanneer ik binnenkom. Hou je meisje maar binnen, want het is real shit en geen gimmick, baby. Noem je mokken een boef, want ik heb bloed. Ja, pik in het, babe. Shout out naar Team CZ. Al die haters see me. Kies voor muziek, diepe geef je orgasme, man, ik piep die beat. Ook op slam hebben met TV. Liggen plaatjes, kom niet hier. Ik ben die penny drop, ik ken die fokken met die mokken, man. Ik rook de hele motherfucking ass scene hier. Big
booty net J-Lo, ze gaat mee zo, ik heb game over. Go deep als een onderzeeboot, ik geef hoogste pedals, maar geef over. Rappers hebben niets op mij, maar niks persoonlijks doet. Beter schuif je iets opzij, ik neem het over nu. Geen gevaren driehoek, prik je vriendin net een drietal. Je hangt nog in je cirkel als je mij ziet op je vierkant. Money ja, slak, money pak, black label en cognac. Bad bitches, bomb ass, full body in contact. Hoopt ook en ik blow 6 stippen. Hoofdzoals hebben dit is zo next level. Wat weet je van dit? Die man doet stift. Dranken make-up en ik geen zeggen blik. Je hassel van niks, ik kom money in bitch. Nu voel ik me kut en is zit in je chick. Dit is er bij een van de elder de days. Ze eten niet mee op een ding in je vreet. In mijn brigaatjes, swagger hier is gratis. Passen hier een groep dan een ding die je maat is. We zoeken geld dat het niet zomaar pap was. Goed jullie behand als money weer de kont. Van onder naar boven en ik kom mijn opgang. Wit heet wanneer ik kapot brand. Bitch heet mijn kont on omvang. Mixtape niet eens in ontvangst. Wanneer ik shine kun je zeggen dat er mij ligt. Zakken dat de tijd trip meer dan de tijd is. Gewoon dat de ijs is. Spannen waarom zeg ik? Rijm sick, er blijft niks als hij spit. Focus wachten en hopen, de kans is genomen. Rem mijn hele stad, zie de zaken nu lopen. Jullie drinken bullet om kogels stoten. Luister goed wanneer ik zeg, tuurlijk ben ik de freshest. Swagger is om mijn 30, papierwerk in mijn zakken en ik voel me heftig. Split vloeit op het doorste lessen. Fuck man, bitch, nu mag ik kort die met Hey, geef fruit in je en dan zeg ik tegen je opgerot. En ik heb geen pit, er wordt hard gezaaid, mijn totale vaagheid is opgefokt. Ik ben legendarisch, lyricale tactiek. Fucking lift, we lopen bitch, breng het op een trap beat. 0.4, de pioniers, geen verjaardag, maar we pakken in. Want mijn succes is als zwangerschap, het is snel in verwachting. Ik straal, geen gezeik, voel me een zonnekoning net Lodewijk. Grond leggen, zie me planken, op het water ik overdrijf. Ik noem mezelf Napoleon, neem het over terwijl je het niet weet. Mijn carrière, alsof je te laat komt voor de trein, je gaat niet mee. Ik saboteer, barricades, je moet het weten, ik breek het. Dit is voor alle bouwvakkers, voor jullie bij deze, ik maak mijn eigen wegen. Mijn lijn zijn als condooms, sterk en het gaat tenminste ergens om. En jouw zogenaamde dope lijn zijn als blinden die kickboksen, het staat nergens op. Jij ziet me, ik zie je niet in de menigte, ben ik er eventjes opgepast. Ga naar je familie, zoek dan naar mij iemand die baby kan zitten, opgepast. Moken B is weer back in the business. En ik kijk op de klok en de klok geeft aan, ik heb geen tijd meer voor die bitches. Eerst vond je me vocht op en was ik niet zo lauw. Nu checken ze deze mokro en vinden ze helemaal wauw. Ja, voor die motherfucking rappers in de scene zag ik komen, geef je neem afstand. Afstand, kom maar niet over die deadline. Voor te laat is voor de rappers die te nep zijn. Jij bent aan mijn gat aan. Oh zo stoer en je bent een baas. Maar je rapt die zijn motherfuckers zinloos, net alsof die koude gaat op iets vloeibaar. Dit is mijn spel, mijn game en we spelen hier op mijn veld. Ik ken mijn naam, dus ze komen niet aan mijn geld. Ik wil die money op de bank, zo van ik heb niet genoeg aan een motherfucking bankstel. Oh Moken B, mag ik met je mee naar huis, want jij bent de shit. Sorry mevrouw, je bent aardig en zomaar. Soort zoek soort en ik ben geen bitch. Ja, deze mokro is para. Ik chill met Lampuccino's en we geven hier een flying kick zo van wata. Ik ben de eerste ninja mokro als Naruto. Rap scene, zeg bismillah en ik eet het hard. En ook al vegen Pamela Anderson. Zorg wel even dat je de Baywatch. En dat weer de nummer 1 van deze week. Voor Takkenwieken kun je stemmen op de volgende videoclips. Johannes Riepma, My Libben in de Rock'n'Roll. Stanton, My Mitchell. En vanzelfs RBXBA, My 048 Freestyle. Dit is RBXBA en als je wil neem ik je mee. Niet naar Rome of Parijs, maar BR Boys zijn WC. Stem een keer vanzelfs op clipkar.nl. En als nu ben ik zelfs op Paulepop. Sjurren we op een jouwer bij de band Brukenbouwer. En hebben we vanzelfs weer 2 nagelnaaie Frieske clips. Ik zie jullie heel graag komende sneun. Hoi!